gezin. Staat er klaar of niet? Ja, ik niet. Ja, ze is nog klaar. Dus ik ook weer een bittermars als opmars voor de showvlog. Ja, dankjewel. Goed, het moment is aangebroken dat we afscheid gaan nemen van Giovanni de Eerste. Bijna een jaar geleden werd hier uitgeroepen. De jaar zit erop, dus we gaan nu langzaam dit plekje. Dadelijk is er voor mij nog de microfoon, voor ik te zeggen. Maar voordat we het gaan doen, mag ik dit natuurlijk eerst bedanken voor alles wat ze afgelopen jaar gedaan hebben. Voor de zwarte tijd hebben we gehad hebben. Voor de drankjes die we gedronken hebben. Voor de drankjes die we gelukkig ook niet gedronken hebben na afloop. Maar de rest natuurlijk gaat ook namens de vereniging ook wat die ook heeft gekregen. Het is natuurlijk ook een fantastisch prinsenbeeldje. Ik raakte me even, ik denk jammer, ik is een prinsenbeeldje houden. Dus ook voor mij een zwart groen prinsenbeeldje met opdruk erop van die naam uit die jaartal. Als eerste ik wil aanpakken, ik pak het meteen maar af. Dan is er nog een persoonlijke cadeautje voor mij. Dat is het cadeau ook van uw vrouw. Dat is het cadeau wat ze verplicht moest eigenlijk. Alsjeblieft. Ja, we hebben nog een lieve geen schoenpak. Is het openmaken? Ja, dat is wel een goeie, hè? Ja, ik stuur het denk ik nog, dat is goed. Ja, ik doe het goed. Ik weet ervan wat ik moet maken. Voor dit ging natuurlijk ook de jaren erop van die jaar. Geef me een mooie plaatsje. En liefst ervan genieten. Giovanni, ik ga dicht de telefoon. De microfoon geven. En dan mocht ik nog een laatste keer het woord richten. En ik wil mezelf vragen, ik snap dat het hartstikke gezellig is onderling. Maar een prins die een jong prins is geweest, die verdient op het laatste moment voordat er aftreedt aandacht. Dus als je even je conversatie wilt minderen en even wilt opletten, dat zou heel fijn zijn. Giovanni, ik geef tegen de microfoon. Doe die best. En ik doe hem mee. Als Schoutvoort dit jaar geregeerd hebben voor Schoutvoort de Rijk, maar gaat er nog geen Patrick. Betekent wel dat we nog echt leuk gewonnen. Ik scheld. Ja, wat ik dus wil zeggen, ik heb dit jaar al geregeerd. Maar ik heb dit jaar niet alleen geregeerd. Ik heb die neef mijn zijde gehad. Maar het belangrijkste is Pieterske. Boven me. Ik ben deels prins geworden. Ik wou het graag. Maar dit jaar komt het perfect goed, want mijn zusje is het 11-jarig jubileerend dansmarietje. Dus dat mag ook best een applaus komen.
Samen hebben we weer opgetrokken, gezopen, gefeest. Verbleef inderdaad nog steeds roepen. We hebben een man naar bed gebracht. En Arno. Ja, dat wordt nooit het Prinsenfeest. Ik heb er heel veel van genoten en ik ga Bo vragen om dadelijk nog even de test te pakken. Om nog het presentjes uit te delen aan de Raad van 11. Ik word dit jaar als prins ook heel veel dingen. Ik word de prins van het best lang moeten wachten. Corona wordt we zijn nog gelukkig goed. Ik heb het wel dan die 2 jaar rustig moeten houden en niet kunnen vertellen. Maar toch, opeens wordt het zoiets en nemen ze worden klaar voor en ineens zeg ik pak aan. Verwacht? Ja, ik wist dat het kwam, wacht er klaar voor? Nee. Ik hoor ook de prins een beetje egoïst wordt. Je hebt met oud gedaan. Ik weet het niet precies. Ik ben ook de eerste prins die de jeugdprins overleeft. Ik ben de eerste prins die later dan de jeugdprins aftreedt. Maar ik ben vooral dit jaar de prins geweest die ook wel de zukkenprins is genoemd. En waarom? Ja, dat is heel simpel. Ik heb altijd kleuren zukken aan, of happy socks, of whatever. Terwijl altijd werd gezegd, er moest even zwarte zukken aan. Ja, daar heb ik niet aan metgewerkt. En dat is mijn statement in deze vastgelopen. Beetje luchtig, plezierig, maar houd aan de regels. Uitgezonderd uitgeleid. Maar verder hebben we weer het, denk ik, als groepje, zoals ik het noemde af en toe, de zonnebloem. Heel erg leuk gehad. Dus ik wil ook iedereen van de Raad van 11 hartelijk bedanken voor het mee opnemen in het Shoutfotte gezelschap. En dan Dave, ja, dat is geen bijzonders. Ik zing Dave af en toe een beetje als mijn Duitse leraar, maar dat blijft tussen Dave en ik. Ja, te laat. Dus Bo, was dit even de test pakken? Wij hebben wel de stap nog even. Ik heb voor iedereen natuurlijk, als zukkenprins, een paar mooie zukken. Alsjeblieft. Ja, deze... Nee, die niet, wacht even. Is vanuit. Ik moest het niet op de top houden, want er zit nog in. Ja, deze is een gebroek. Waar is Koch? Ah, kijk op. Dit zijn het ganse seizoen. Ik moest eigenlijk zwarte zuk aan. Dus voor dit heb ik een zwarte zuk. Ja, ik heb met greu. Waar was dat greu? Ja, jongen, ik vind greu zo. Ja, nog een paar. We wilden niet vechten. Kom op, jongens. Ik ben bijna weg. Doe eens gaat enthousiast. Nog een, ja. Ik zou ze niet op de kop houden, maar dan kan je daar nog geen knop halen. Ik denk dat de penningmeester er heel lief op is. Heb ik een nog? Die, waar heeft nog geen zuk? Ja, ik heb zuk gehoord. Wat voor de waarde van je? Oh, Guido moet zukken. Ja. Dat is de laatste. Nou ja, deze is eigenlijk verzonnen. Maar dat is er helaas niet, vanwege de privéomstandigheden. Dus vanwege deze verzonnen had ik het. Dat waren mijn presentjes. Nu heb ik natuurlijk, ik wil wel nog even de scepter terug. Dan moet ik dat nog even geven, dan wil ik nog even vasthouden. Ik heb nog natuurlijk een paar bedankjes. Dave, met deze begin ik. Ik weet niet of ze het positief of negatief vindt, maar de wars
misschien een rare in het begin voor mij. Ik wist niet wat ik van Dun Dave moest denken. Hij kwam nog net niet naar mij toe van, hallo Leute. Hoe is het? Verder heb ik met Dave een superleuke tijd gehad en dat, wie zegt dat zelfs, wat voor waar gedronken hebben. Maar ook wat we niet gedronken hebben, dan ben ik de dagen daarna best blij om geweest. Vooral omdat het echt misschien oestering of een echt oestering. Dat dan ook wel weer. Ik wil mijn oud-jeugdprins Dien ook bedanken. Ik heb natuurlijk de vastelavond met hem doorgetrokken en zo weer dat zelf al heel netjes heb benoemd. En hij heeft eigenlijk wel een beetje gaat voorgedaan. En daar mag ook best een applausje voor komen. Wat ook zo is, door dit kan ik dat wel weer opnieuw mijn liefspreek spreken. Ja, dat brengt me dadelijk maar. Ik wil Mam bedanken. Mam voor de onvoorziene taxi. Degene die eigenlijk niet zou drinken, maar toch zich volgiet in het laatste uur. Met een liter baby's, ook normaal. Arno, dat is er nu nog niet, maar ook daar wil ik bedanken. Dat mij een beetje er doorheen geleid heeft van joh, kom, de wist niet wat gaat gebeuren. Nu accepteer het en ga toch even. Ik wil papa bedanken. Want papa is erbij geweest vanaf het begin dat ik goed gelopen word. En hoe wie me aftreden. Ja, er komt eigenlijk een hartstand staan, dat weet wel wat. Ik wil ook Lara bedanken. Lara, mijn meidje. Die wil niet vastgelopen vieren. Wat moet hij dan doen? Nee, ja, nou ja, de vrienden is even prins. Even. Eerder weekend, donderdag, vrijdag, zondag. Ben je ook nog thuis? Nee, ik moet gaan. Oké, doei. Ook tegen wil je bedanken. Ja, van begin ruzie gehad, hè. Want als ik thuis kom, dan word ik echt saai en laat ik al onder bed. Dus verder wil ik die ook dan bij afsluiten. En dit heb ik zeker toch met een beetje in. Vervul nu word ik misschien een vrijwilliger, maar dat maakt nu vaak niet meer uit. Normaal ben ik druk in de weer met mijn zingen en gewichten, weet je nog wat trouwens. Maar nu wil ik me gewoon op de laatste lovend richten. Samen maakt voor veel spas en plezier en door deze vaste lovend vergeet je mij niet meer. Shout voor de Allah. Ja, Giovanni, dankjewel voor dit zwaar woord. En hoe is het toch echt zo niet? We gaan een plukje en daarna. Dus, en hoe heet het? Ja, dus moeten we daar weer naar eerst vullen. Ja, vorige week al, dus liever meer nog een keer. Goed, Giovanni, we gaan een plukje. Daarna wordt ze door de oud-prinsen, als het goed is, opgenomen in hun illustre gezelschap. Dat zal vast zeker wel weer op een acceptabele manier gaan. Ja. De waardigheden die zelfs moesten gaan afstormen. Ik wil onze voorzitter naar voren vragen. En ook Jannik. Het eerste wat wil ik gewoon afpakken, dat is die Chuan Patch. Het volgende wat we gaan afpakken is die prinsenketting. Dan is het tijd om het allerlaatste wat ze nog aan hebben voor die prinsenpak. Dat hebben ze al goed. Is de scepter. Nu zeg voor Giovanni Laspa, der vanuit Wat Applaus.
Ja, Giovanni, nu heb ik hier mijn keertje staan, maar dat wil ik wel eens vergeten. Maar goed niet, ik heb het zelfs op mijn streep zitten. Nu heb ze net die Juan Prinsenpotje afgegeven. En die mocht ze terugkopen voor 2 keer het bedrag wat meer dan we betaald hebben. Dat is €11,11. Ik bedenk net als ze dat eigenlijk niet natuurlijk hebben, maar niet zo goed. Ik geef je de microfoon en ik heb al stiekem gevuld. Ik zit dat geen door trouwens. Maar doet ik dit. Ik heb als zukkenprins heb ik net al mijn zuk aan mijn oude raadsleden uitgedeeld. Daar zit geen in. Oh, daar regelt het geen. Nu heb ik natuurlijk voor de nieuwe centenmeester heb ik het heel altijd makkelijk gemaakt. Kom, ik hou van die als persoon. Maar als ik wegkom, wil ik toch wel een beetje een steek achterlaten. Want jij pakt me de steek af. Dus in al die zuk zit, als ik gewoon telt, €11,11 en op die manier koop ik mijn pas terug. Dankjewel. Meneer de centenmeester, zit hier nog akkoord met? Ik zal er akkoord met zeggen. Ik heb het helemaal door. Goed, dan mogen ze die patch weer in ontvangst nemen. Dan mogen ze hem dadelijk weer afgeven. Voordat ik dit nog weer helaas. Voordat ik dit gaan overdragen aan de oud-prinsen, wil ik eerst de Ligue op de Bühne de kans geven om even afscheid van u te nemen. En dan mogen ze de bühne verlaten. Maar doen dus uiteraard gewoon. Dus ik zou zeggen, Kevin, even een muziekje, dan kent de rest van